Hi Ola, in dit video doen we enchilada sauce maken. Voor dat enchilada sauce gebruiken we 1 koffer malt en 1 koffer schmont, 2 koffer bakkeljansap, 2 doosjes zo'n crema de tomate, en 2 kleine doosjes zo'n Mexicanische enchilada sauce, en een grote doosje. En dan nog 1 theelepel zout. Wenn die ingredients durch alle mang zijn, dan dat enchilada sauce bis einmal laten abkühlen en dan erst dat 3 Tim brühen. Ik doe dat enchilada sauce heute in de gläsertjes schaben en dicht toeschrijven, dan kan einer rot verwassen weer in je isoppan. Dit recept dat je zo bin 2,5 liter. Ik hoop je aan dit video geklikt. Dankzij het kijken.